3500 atleten, nu 93 verskaten landen. 38 Nederlanders, waarvan zo'n Friesen. 4 vrouwen en 2 mannen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Olympische Sportcast van Omroep Friesland. En hier aan tafel, Treije Friesen, Ando Faber, Roelof de Vries en de winnaar van zowel Olympisch zilver als Olympisch brons, Sjenky Knecht. Welkom heren en een speciaal welkom vanzelfs van Sjenky. Toch de man die het shorttrack in Nederland daadwerkelijk op elkaar zetten heeft. En Sjenky, als je succes hier is, dan wie Roelof er altijd bij. Ja, meestal wel, ja. Ja, hoe kan dat? Ik ben op een gegeven moment wel een beetje verliefd geworden op die sport. Op de sport? Ja. Net op Sjenky. Zeker, dat valt me wel, hoor. Ik kind in het wegrijden. Ik vond het wel een mooi sport. Dus ik ben maar dan kon Sjenky onder de oren. En wat de horen shorttracks natuurlijk. Ik wel in Moskou West toen hij wereldkampioen was. Turijn, Dresden, Gdansk, neem het alleen maar op. Sochi, Olympische Spelen natuurlijk. Het is weer mooi om op die manier wat van de wereld te zien. Maar die sport, ik vind het race-element vind ik zo mooi. Daarom vind ik shorttracken nog correct een tikje leuker dan het lange baanrijden erin. Omdat het race-element zijn zit. Vooral die spanning op het einde, dat vind ik gewoon heel mooi. Oké, goed, maar net al in de treien Olympische medailles. Ja, zeker wel. Maar vraag toch altijd. Net al in de treien Olympische medailles. Maar ik jou vorig wereldkampioen. En wat denk je, hoe vaak Europees kampioen? Sjenky, enig idee? Hoe vaak is Sjenky Europees kampioen? Stel dan de allround titels of de individuele titels? Alles. Nou ja, fjouw keer in Dresden. Fjouw keer in Dresden. Maar telstra die leek ik maar dus dan. Ja, alles. Ja, alles zei ik toch? Zontje keer. Zontje keer? Wist je dat zelf? Ik weet hetzelfde niet. Nee. Zeg het dat we zezen? Ja, ze is het wel. 13 keer. 13 keer. Nee, sorry. 12 keer. Sorry. En dat dreemde Sjenky toch echt nog heel graag. Er moest nog 1 keer een medaille halen op de Spelen. Hè? Ja. En dat moest dan gebeuren in Milaan. Ja. Op de relay. Ja, uiteindelijk wel, ja. Hoe zeer dat net slag het? Ja, het is natuurlijk jammer dat het net slag is. Maar het zeer doet het net echt. Weet je, ik ken me er gerust bij Del is dat het zij is. En ik kan nog steeds terugzien op mijn prachtige carrière, denk ik. Ja, nou dat is zeker. Want we hebben al die successen, hebben we het niet gekeken even benoemd. Maar er heeft eigenlijk nooit blessures gewoon in die carrière. Nee, Ian. En die wordt met vandaag fataal. Dat is dan wel jammer, no? Ja, want dan op dit moment best geblesseerd. Ja, ik ben stoppen omdat ik een blessure hier. En ik sport nou net, dus ik weet net of ik er nog les van heb. In het dagelijks leven heb ik er geen les van. Dus dat is uiteindelijk is het net een probleem, maar alleen nog een probleem als ik gewoon rieden. Ja, maar het nog wel eens op de bank. Wacht even. Eén blessure. Ik kan me nog herinneren dat een akkefietje met de houtkachel. Ja, ik kan me nog een akkefietje met een herinneren. Ik kan me nog herinneren dat hij in Dordrecht in de mijn gescheurde miltwiert volgens mij en de longen binnen 2 weken weer oplast. Oh ja. En die oren, die grote blessures, zijn allemaal net echt sportgerelateerd. En dit is wel sportgerelateerd, want dit is een bilspierblessure? Ja, en ik heb dus maar een beetje botgroei op mijn heup. En daar giet spieren en pezen, die gaan precies hoe dat puntje botgroeit. En die bloeien steeds geïrriteerd. Elke keer als ik weer begin met schaatsen, irriteert het weer. Oké. Ja. Dus dus je er een streek toch deze 5e keer zo het dan wees, hè? Olympische Winterspelen. 5e spelen, ja. Goed jongens, ik heb voor elke niet een stelling. En dan maken we er zo kwart mogelijk op antwoord, Jan. En dan kunnen we er letter altijd op weer omkomen. En de eerste is voor Andor. Femke Kok helpt meer gouden medailles als Jordan Stolz. Nee. Voor Roelof, net echt een stelling, meer een keuze. Roelof, waar ben je toch beter in? Curling of skeleton? Ik heb curling ooit een keer die in. Ja. Dat is echt net normaal. Dat is echt moeilijk. Oh, dat is moeilijk, ja. En ik denk dat ik met mijn zwaartekracht beter ben die skeleton. Dus ik geef voor skeleton. Oké. En de laatste is voor Sjenky. Ik zou al mijn vrouwtitels inleveren voor 1 keer Olympisch goud. Nee, dat zeker net. Nee? Nee. Zeker net? Nee. Dus het is net echt een gemis dat ze ook geen Olympische gouden medaille hebben. Nee, want ik ben natuurlijk wereldkampioen worden in eigen huis in Ahoy. Ik denk dat het bijna net mooier is dan dat. Misschien nog wel mooi als misschien wel eventueel Olympisch goud. Precies, ja. Goed jongens, Dookje is net naar de Spelen. Maar waar vol naar de Spelen dat is uw collega Willem Vermeldsvoort. Ja, jawel. Uw collega in Milaan. Wat is kreeg Dwan in Milaan? Wij zullen je van alles en wat aan even zien. Ik heb de kaart mooi aan, want dat moet natuurlijk ook nog goed. Maar wij zullen vanzelfs op pad bij al de mensen die het net bij de sport belutsen zijn. Of stiekem wel iets bij een sport doen, want het is een groot sportevenement. Maar wij willen ik ook graag weten van mensen die het achter de schermen zorgen. Begeleid Marit Leenstra, die is daar nou manager van alles. Die begeleidt alle Indische sporters en neem maar op. Auto Olympierik. Dus die zullen wij ook op ziekje. Wopke de Vecht is directeur van Skiboom. En er zijn natuurlijk een heel soort supporters.
En stiekem ben ik toch ook nog wel wat oud-Olympiërs hier en daar te zien. Epke Zonderland, net de winterspelen, dat weet ik wel. Maar nee, er zit een heel soort verhaal in. Dus die zullen wij daar al hier ophelden. En wie is we? Dat is Wander en ik. Wander is een collega van de social media. Die heeft zo'n heel iets cameraatje mooi, echt een heel iets dingetje. Misschien is het beter voor de verbinding, maar daar weet hij alles van. En we zullen daar gewoon van alles en al wat verhalen op helden. Ja, reportages draaien bij meesken en die plaatsen wij op sociale media. En die gebruiken wij voor onze website vanzelfs. Ja, en dan zit nou bij de bobsleebaan, bij Doster. Ja, ik ben inderdaad de hele tijd met die kaart een beetje ziek, jongen. Het is hier zo druk en met die Oerasjen. Dat is ik een beetje het nadeel van Milaan, want het is dan in Milaan. Maar dan had ik nog Livigno, daar zit Wopke dan, dat is 4 kilometer verder, of 4, wat is het, 4 uur rijden zelfs, net iets 4 kilometer. Nee, 4 uur rijden. Kerst ik nog naar Cortino d'Ampezzo, daar is ik nog van alles en al wat het waan. Dus ik dacht, nou ja, weet je wat. D'Ampezzo is het, D'Ampezzo. D'Ampezzo, ja, ik moet nog even oefenen. Dat is dus daarom heb ik die kaart mooi. Dat is ouderwets, maar het werkt wel, dat is het ideale. Maar wij dachten, nee, weet je wat, we zullen eens bij de bobsleebaan. Daar ben ik geen vriezen, dat is nog wel weer jammer. Want het vriezen, ja, het gevoel maakt je echt bij de rederien wezen. Goed zo, we komen eens nog een keer bij jou waarom, Willem. Het mij wat kost je hè, voor die sportredactie. Ja, dat we mij wel gewoon kost Willem je. erheen sturen. Ja, nee, hartstikke leuk toch dat je erheen gaat. Dat is er wel heen, want ik zei dat is er net heen, maar dat is er wel heen. Ja, ik ben wel heen. Ja, maar gewoon om te zien vanzelf. Hè? Ja. Het shorttrack, lange baan, Ja, van alles wat een beetje. Ja. bobsliedje. Nou, dat denk ik net, want wat hij zei, dat is een behoorlijk aan rieden. En ik weet zelf uit de ervaring van Milano naar Bormio of Livigno, dat lijkt relatief dicht bij elkaar. Dat is nog wel een stukje rieden. En nou, daar heb ik net heel veel zin aan, denk ik. Nee. Nee. Hey, Roelof, dat zei dus niet gekeken. Toen heeft ik bij de Olympische Spelen West in Sochi. Ja. Heeft er nog een leuke anekdote hoor? De glimlach verkepert, dat is eigenlijk naar Tavost. Wat een suggestieve vraag wie dit hier. Nee, maar heeft er nog misschien nog een leuke... Het is nog een iepe vraag, jongens. Heeft er nog een leuke anekdote over Sochi? Ik weet wel heel goed dat ik weer ontzettend verheug op de relay-finale. En dit werd een pijnlijk punt van Shinky. Want ik zie het daar in een hal, werd echt bomvol. Maar ik denk wel 18.000 Russen of zo, denk ik. Het was echt wel... Ja, zo goed. Denk ik. Echt wel een mooie hal, ik. Daar in the middle of nowhere, hè, daar in Aardle. Dat wie helemaal met die Sochi wie ik op oorlogen die van de stad Sochi zelf. En daar wie dan Victor Aan, dat wie dan de grote man. Daar zie je die Russen ik al hier voor. Maar ja, die relayploeg, maar Shinky doen er erbij. Maar ik, Daan Breusma toen als Fries. Ja, die wie wel echt die van de kans hebben op sowieso een medaille. Dus iedereen ziet er klaar voor. Spannend. En binnen 2 seconden Freek van der Wat op de groen. En weer die hele race voorbij. Einde Olympische droom. Dat was een mooie anekdote. Bedankt, Freek. Ja. Bedankt, Freek. Nee, ik bedoelde eigenlijk een oren-anekdote. Het is wel een mooi verhaal trouwens, maar ik bedoelde eigenlijk de anekdote. Want toen heeft natuurlijk de gave om wel eens dingen te zeggen. We net elke niet een lieke mee is. En in Sochi wie doe ik de commissaris van de Koning. Dat doet section wie dit, hè? Ja, Veertje. ja, John Jorritsma. Ja. En wat gebeurde er toen? Ja, John Jorisma, wie de commissaris van de Koning, dat wat nou aan de brok is. En die wie daar en die interviewde ik. En wie een vrij mild interview. Het wie van nou... Zak je medaille en mild. Ja. Nou, ja, ik hier wel de vraag maken die van een eindredacteur dus zijn, maar het was wel even vreetje van wat hij daar eigenlijk te ziek in die zin. Dus ik vreeg hem van wat doe je hier nou eigenlijk? Daar is Jochie antwoord op. En toen maak ik een beetje een kwinkslagje, maar een grap van nou is het dan een soort van snoepreisje van jou. Nou, toen werd hij toch lulk. En in het beetje gebrekkig Fries uit. Als je dat net begrepen, dan ben je maar waarom naar de skwalbanken. Oké, ik ben echt een beetje flabbergasted. Ik van, wat gebeurt hier nou? Maar goed, op verder niks aan. Maar hij vindt maar hij sissen, dus wij sturen dat uit. Maar wat gebeurt er volgens? In de steden wordt er nogal kritiek leveren op het feit dat hij zat te keergong in dat interview. Dat vonden ze echt net kind, een beetje de oppositie eigenlijk op dat moment. Dus die gong in de steden vragen stellen erover. Waarop hij daarna waarom komen moest in de steden om te verantwoorden van dat interview. En toen zei hij dus in de steden van, nou ja, de journalist in kwestie bleef maar doorgaan op het feit dat het een stoepreisje was. Nou ja, toen hadden wij, wat we hier een stukje van het interview instuurd. Toen zeiden we van, nou ja, dan klappen we het hele interview online. Ja, wat zo kennen we daar ook wat- net. Dat is wat- wel heel die trofregels. Nee, dat is zeker wel. En dat is ik niet vaker, daar hou ik van. En dus maar wie ik maar 3 minuten en die maar 2 vraagjes. Dus die Joris maar zei, hij bleef maar doorgaan op het feit dat het een snoepreisje was. Ja, ik stelde dus eigenlijk in een oral vraag voor. Dus dat hadden we toen ik online zetten. Nou, John Joris was die nogal. Maar goed, van lul op dat moment. op naar de volgende rel. Want met Roelof gebeurt er altijd wel wat. Daar in Sochi, daar heeft hij die allereerste Olympische medaille hellen. Ja, klopt. Is dat Ja. misschien Ja. ook wel, misschien ja, dat je niet kijkt, hier is door het WK in eigen land, dat die natuurlijk ook prachtig in Dordrecht. Maar die allereerste Olympische medaille werd toch in Nederland het shorttrack echt op elkaar zetten waard. Ja, wat voor gevoel denkst du daarom weer waarom? Ja, nee, dat wie een hele bijzondere dag natuurlijk. Ja, ik hier nooit verwachten dat ik daar op die 1000 meter een medaille helle zoe. En dan kom je uiteindelijk als strijder door de streep. Ja, dat wie een fantastisch gevoel.
En daarna dacht ik van, ja, dit komt helemaal goed. Ik moet met 2 medailles naar huis. Want relay winnen, dat zit er wel in. En toen seizoen we sowieso weer, dat we eigenlijk het hele seizoen al een feit. Dus ja, dus ik ging er echt vanuit, ik ging nog een medaille winnen. Maar ja, dat slag het toen helaas net. Ja, wist je ook nog? Want dat is vaak met dat van die momenten van, ja, dan weet je nog precies, weet je wie hè, op dat moment. Ja, je maar net. Dus jammer. In een buggy zie je die doen, al zo lang is het al in. Dat nee, doet joh, een fitje dat net. doet een fitje. Nee, toen wie ik zelfs al volwoeksen. Zo. nog net. Nee, ja, precies. Hey, jongens, in totaal willen er 116 gouden medailles uit Utrecht. Roelof, even een quizvraagje. Hoeveel zilveren medailles willen er Utrecht? 115. Ja, precies. Nee, maar even een rondje hier aan tafel, jongens. Van welke Fries pakt de meeste medailles? Andor? De meeste. Nou, ik denk dan Femke Kok. Femke Kok? Ja. Roelof? Ja, dan, ik twijfel nou dat hij, ik denk dus het waar dan, omdat het ook nog van Kokruis is, Groenewoud. Ik denk Marijke. Marijke Groenewoud? Ja. En waarom, jongens? Nou, Marijke heeft sowieso meer kansen dan... Ze komt voor jou een keer in actie. Daarom, ja. Ja. En Femke maar 2. Ja, precies. Maar goed. Draaien. Nee, maar van, jongens, laten we beginnen met Femke. Want toen zei dus Femke, Andor, de 400 is toch een zekerheidje? Ik bedoel, alles minder dan goud is een deceptie. Dat klopt, want ze had de volgende jaren alles woen op die 400 wat er maar te winnen voelt. Dus ze is de topfavoriete. En ja, als er geen gekke dingen gebeuren, dan wint ze die 400 meter. Het mag natuurlijk wel even. Ze had het wereldrecord. Het wereldrecord het ze dit seizoen nog rieden. Dus nee, zij is de topfavoriete. En ja, wat ik zeg, als er geen gekke dingen gebeuren, dan wint ze die gewoon. Ja, maar vraag je dat maar aan Schenken. Die Nou kan ja. natuurlijk altijd gekke dingen gebeuren. Zeker, maar ik denk dat Femke wel de 400 meter gaat winnen. Ja. Al maakt het ze misslag, dan wint ze nog, denk ik. Echt, is een zaak goed, jongens? Dat denk ik wel, ja. Ja, want ze Verschil is wel verbeteren op zaak het dit OKT seizoen. nog het baanrecord in Tialf. Dus ze is misschien wel in vorm. Ja, in Insel Kwadlin nog een baanrecord op de 400 meter. Dus nee, ze is in topvorm. Ik ben wel heel benieuwd naar die 1000 meter. Ik zou aan het begin van het seizoen, denk ik zie ze van die wint ze. Maar je ziet wel dat Leerdam, die begint wel beter in vorm te rijden. Er riet ik een baanrecord in Insel. Dus ik denk dat ze op die 1000 wel krek te kwad komt. Maar dat is ze strijden om het zilver. Ja. Bij Wiekelin dacht ik, ze pakt misschien wel 3 gouden medailles. Dat kan theoretisch nog altijd. Maar die 1000 is Leerdam misschien nou wel weer dusdanig in vorm dat ik denk dat die op 1000 meter wat de grote favoriet is. Ja. En die 1500, nou ja, goed, dat is dan... Ja, 1500 vind ik zo lastig. Want de door het rijden vrije zin om mij. Maar die kan alle 3 winnen. Dus het kunnen... Groenewoud, Antoinette de Jong riep maar. Ja, en alleen nog heel lastig in wat vervolg hadden. Het is net dat er in je uitsprutsen favoriet is in mijn optiek. Maar ben je helemaal geen boeklanders dan, jongens? Ik denk dat het op 1500 meter heel erg maar de ijskwaliteit te maken heeft. No? Ja. Want in Heerenveen, dat is wel iets wat meer voor Femke maken is dan voor de orenrieders. Ja. Dus ja, dat is wie haar geluk met de OKT, denk ik. Was het even uitlezen, want dat snappen wij. Nou ja, ik weet net wat het niet. is in Milaan dat vanzelf. Maar ja, ze zien het roer dat het wel eens heel zwier kan wezen. Dat het minder makkelijk gliedert als wat het in Tialf doet. En Femke wil gewoon makkelijk... En een gliedje, ja, want die is technisch zo goed, dus die maakt het zo makkelijk snelheid. En als je die snelheid 1 keer hebt en je kent dat als het iets lang bloed gliedje, dan hou je die snelheid lang vast. En als het zwier is, dan kan je wel heel makkelijk snelheid maken. Maar dan kost het daarna heel veel kracht om die snelheid te houden. En dat is dan weer in het voordeel van Leerdam. Onder andere of op 1500 meter voor Marijke. Want dat is natuurlijk een echte vechter. En maar hoe sweeter, hoe beter uiteindelijk. Antoinette eigenlijk ik. Ja, want daar toch denk ik eigenlijk dat Antoinette ook een medaille helikt op die 1500. Op basis van de resultaten dit seizoen. Ja, houdt het al in net oer. Maar als die omstandigheden inderdaad zo binnen zoals zijn wordt, ja, dat zijn perfecte omstandigheden voor haar. Dat denk ik, ja. Maar ben je er helemaal geen boetelanders dan, jongens, op de 1500 meter? En Wieklund. Die is in bloedvorm, Wieklund. Wieklund is misschien meer van de 3000 nog, maar die kunnen we samen winnen. Dat is echt wel in van de 4-6, denk ik. Dat hebben ze dan al geneemd. Ja, maar Joy Beunen doet net mooi. Nee. Of je moet een favoriet daar of zo nog. Maar nee, in principe ben dit de 4 vol die de medailles verdienen zullen. Ja, dus zei ze nee, Joy Beunen. Ja, toch? Ja, ze doet nou net mooi, omdat ze haar net kwalificeerd het via het OKT. Maar dat wie toch eigenlijk wel de uitsprutse favoriet? Ja, op basis van de resultaten wel, ja. Maar als ik had nou eens even wat hij ervan vindt dat ze net mooi was. Ja, nou ja, goed. 15 februari is, jongens, dan is de 400 meter. Anna Boersma maakt het dan haar Olympisch debuut. Dat is vooral leuk voor Anna zelf, denk ik. En voor Sint-Niek, want Sint-Niek gaat met de bus naar de speelmta. Dus het libbert er wel. Ja, maar een medaille is normaal gesproken net realistisch. Klopt het. Top 6, zo mooi wezen. Ja. Goed, dan Marijke Groenewoud.
Want zij zo extra maar eens een keer, dat zei Jim dus, aan deze kant van de tafel, de koningin en wurdekinder van de Olympische Winterspelen. Ja. Voor jou een keer in actie, de 1500, de 3 kilometer, de marsstart en de ploegachtervolging. Waar had ze de meeste komens? Nou, sowieso op de marsstart vanzelf, want dat is haar onderdeel. Dan kunnen we toch wel hetzelfde van Sissen als mijn Femke Kok in de 400. In principe had er niks geks gebeurd. Wint Groenewoud de massastart. Dat denk ik wel, ja. Ik denk dat zijn eindsprint sowieso de beste is van het hele veld. Dus als het een eindsprint wordt, dan wint Groenewoud gewoon, ja. Het wordt haast altijd een eindsprint bij de vrouwen. Bij de vrouw bijna wel. Ja, Ja. de ene keer net, toen Bente won. Nee. Maar toen weer ik wat aan toen won ze net, of won ze wel. Ja, Ja, dat weet ik wel, maar ik niet dat meer. wie ik een bijzondere Die race. chaos in ieder geval. Dat is wel, vaak, dat is wel vaak bij de massastart. Ja, dat hè? is wel vaak, ja. Ik Dus, vind, het is eigenlijk, als ik Sissy in de retreat raad dat mijn favoriete onderdeel is, dan leidt ze me, gewoon puristen leidt ze me dan uit. Ja, die vinden het een circusnummer. Ja, nou ja, maar net bij de Jacques Oris van deze wereld omkomen, die vindt helemaal niks. nee. Of is dat dan? Ja, ik vind het wel grappig om te zien. Nou, ja, soms heb je best mooie wedstrijden, denk ik. Dan is er een beetje ontsnapping en dan moet de rijden worden van achteruit. Ja. Ja, dan is het best leuk. Maar, Ik snap wel dat de ISU dwande is om het nog onttrekkelijker te maken. Want je ziet wel vaak, Hyundai dit seizoen, dat het 5 rondjes is en het wordt een sprint. ja, precies. Ja. Ja, er moet wel iets gebeuren zodat het echt een wedstrijd wordt. Ja, Ja. denk ik. Maar iets langer, volgens mij, dan best het toch? Ja, ze bindt wandelen ook om een soort afvalrace Ja. van te maken. Een afvalkoers. Dus dat je dan sprinten matten en de nummer laatst valt dan uit. Jorrit Berg was verschrikkelijk. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Jongens, we gaan weer even naar Willem. Want Willem zit weer ergens in Milaan. Willem, waar verheugt hij nou het meest op? Nou, dat is eigenlijk, dat hier krijg ik dus al een beetje het idee van, we gaan mooi met de provincie, want die binnen dwaande om 2030 de Olympische Spelen uit die half te halen. Dus wij dachten, nou, dan gaan we maar met de provincie, want die zullen wel lobbyen met alles en iedereen. Dat lobbyen, dat is net zo vol on. Maar de kans is natuurlijk best wel onwijzer dat dan nou echt die Olympische Spelen hierin komen. Dus ik ben wel benieuwd, is dat zo? En ik hier eigenlijk krijg een vraag opschrijven, of is het gewoon een snoepreisje? Maar ja, ik doe die vraag al eigenlijk niet eens meer te stellen, want denk ik daar krijg zo stiekem erom. even mooi, hè. Dus ik denk, dat zijn dingen mij om te denken. Maar nee, sportief jongen is dat natuurlijk wel, hij kwam al voorbij de massastart met Groenewoud, dat is de grote favoriet. En die 400 meter. En wat ik heel nieuwsgierig vind, is Jorrit Bergsma. Want dat doet dan, nou dus dan 40 hier, maar het is toch altijd wel heel erg nieuwsgierig van, is hij nou iemand die, nou is het dan teleurstellen, is het dan verrassen, dat weet je net. Maar ik ben wel benieuwd wat hij doet. Ja, nog even heel kwart. Willem, krijg je ze alle hier voor de camera? Ja, dat is dus een beetje het nadeel, want we zijn eigenlijk een liedje jongen in het hele grote mediacircus daar. We konden geen accreditatie krijgen. Die ben heel duur, dan is de omroep haast failliet. Dus wij dachten, dat maakt me net. Maar we bezieken je natuurlijk wel hier en daar via toch even een hal binnen te komen, toch even die spotters te spreken te kennen. Want we kennen ze natuurlijk ook wel hier en daar. Dus ja, dat wordt een avontuur in Milaan zelf. Nou, ik ben heel benieuwd. Zonder accreditatie en dan naar Milaan tap. Trouwens, wat denk je, Sjenk? Pakt Nederland meer medailles bij het shorttrack of bij de lange baan? Nou, ik denk wel dat het nog steeds meer medailles op een lange baan pakken natuurlijk. Ja, we hebben, hoeveel onderdelen hebben we op een lange baan? Een stuk of 18? Ja, zoiets, ja. Ja, ik weet het net. Ja, dus dat... Viertje? 4 per. Nou, zie ik het ook eens gelijk op met via Google, want dat was toch meestal? Maar staat waar ploeg. Ja, 14 onderdeel. Viertje. Ja. Oh, daar is geen Google voor nodig. Dus ja, daar is sowieso meer kansen. Dus ik denk wel dat er meer lange baan... Ja, want bij het shorttrack heb je natuurlijk Sandra Velzenboer en Jens in het Woud. Dat zijn eigenlijk de twee vaandeldragers van het Nederlandse shorttrack. Maar het meeste omtinken zult toch wel uitgaan naar Het is echt te laat. Ja, dat is zo herkennen. Ekke Vries, Ja. Uitlauwert. Ja. Nee, Susanne Schulting. De meeste aandacht, denk ik. Ja. Ik denk het net. Ik denk Velzenboer. Want Ja? ik denk dat Velzenboer meer medailles helpt als Schulting. In ieder geval in het shorttrack. Dus daar zal de meeste ondacht naar uitgaan. Ik denk wel dat er een heel soort ondacht uitgaat naar Schulting. En dat het eigenlijk al zoend bekend is dat zij op het NK de 1500 meter rieden zoeken. En wat er daarna al gebeurd is. Nou, lees Ja. het even nu. Want ja, ze weten alle natuurlijk, ze hebben de omslag maken. Ze wil zes keer, zij medailles, Olympische medailles hellen. We van 3 keer goud. Ze hebben de omslag maken naar het lange baanrieden. Ze die mooi aan het NK shorttrack wint de 1500 meter. Maar dus nou naar de Olympische Spelen. En waarom is er dan zo'n volle dag? Zij piekt gewoon op het goede moment. Dat doet ze zeker. Alleen nog, we hebben hier aan tafel zitten die toevallig ook bij die nationale selectie zitten had. Die Ja. het van dichtbij mij maken had. Ik herken hem. Ik denk dat die wel weet wat er aan de hand is. Shinky, vertel. Ja, wist je wat het is? Nee. Ja, nee, ja, ik het weet het wel. Het probleem is hem uiteindelijk dat je... Ja, er komt iemand in een ploeg die waarvan de trainer zei... het is al een geoliede machine. En dat snap ik wel. Maar ja, je wil toch altijd de beste rieder op de spelen hebben. En ja, ik denk dat het daar misgaat uiteindelijk in de communicatie binnen de ploeg. Want
de coach, Niels in dit geval, die Niels probeert, Kerstelt. die probeert de pupillen die hij altijd traint, de hand boven de holle te hellen. En ja, Susanne komt van buiten. En hij wil dat eigenlijk een beetje weren. Maar ja, ik vind, als bondscoach zijn, doe je dan net het juiste. Maar het is toch eigenlijk echt bizar, want dan wordt Schulting tot de selectiecommissie eigenlijk onwiest voor dat startplak. Maar Kerstholt wil dat eens net. Nee, precies, ja, zo moest het zijn. Wat vind je daarvan? Ja, ik vind het belachelijk. Ik vind de beste met Riede. En Xandra is 4 uur de beste. Dat is prima. En daarna komt Michelle. En die is ik gewoon in goede dwan. En als die een beetje geluk heeft, zoals Jara van Kerkhoff een keer hier in Korea, dan kan die ik zal maar een medaille pakken. En daarna hij is Selma, dat is ik gewoon een goede rieder. Maar daarna is het eigenlijk gewoon, maakt het net zoveel uit wie je de deel zetten. En nou, dit was voorbeeld nemen de relay. Nou, die gingen ze dan waarschijnlijk rieden zonder Susanne. Dan hebben ze dus Zoe Del Trap daar op de 4e plek staan. En ik heb al in de oude wedstrijd nation. Korea, die had de allerbeste Koreaan op die riet Chin Zoe. Die Koreaan riet gewoon buiten om Zoe heen. Ik al giet het op topsnel niet. Zo Niels daar Susanne in de baan zetten, dan stiet er al iemand met zo'n grote status. Dan probeert Korea het net eens. Daar wie ze van. Ik zou Susanne altijd inzetten. Altijd inzetten. Maar toch Susanne riet waarschijnlijk de relay net. Waarom denkt dat? Omdat ze dat... Kerstholt haar net wol. Omdat ze gaan het wollen. En omdat ze zeggen van ja, het gaat al goed en we kunnen ze ik winnen. Nee, maar de beslissing is nog net maken. Hè? Nee, zeker niet. Maar ze hebben nou ook al de beslissing maken om te zeggen wie welke afstand riet. Ja, dat wel. In het verleden dienen we dat nooit. Gingen we hinnen en... Maar dit neigt een beetje naar vriendjespolitiek. na 3 dagen voor de wedstrijd zei Jeroen van Doris die jou staan, Doris die jou staan, Doris die jou staan. Of is het misschien dat Kerstholt het... want Suzanne Schulting, dat is wel in. Er komt wel in binnen. Dat Kerstholt net weet hoe hij haar en dat managen mat. Ja, dat is waarschijnlijk al een periode eigenlijk al fout gegaan. Zo is het uiteindelijk. Hoezo? Nou ja, dat is in het begin al gewoon de verkeerde keuzes maken. Het rond Suzanne werd toch het nooit echt goed klikt. En werd toch Suzanne ik zei net, ja, ik ga nou gewoon lange baan. Want ik vind er daar niks meer aan. Maar je zei eigenlijk de reden dat zij net lekker klikt in de kleikamer, Susanne Schulting. Ja, ik vind dat is larikoek. Larikoek? Ja. Oh. Nou, wat is zo jeetje, Roelof? Nou ja, ik weet wel dat de connectie tussen Xandra Velsenboer en Michelle Velsenboer en eigenlijk de rest van het team, maar Susanne Schulting, dat totaal net lekker zit. En bij de Schulterluid, ja, daar kan ik weinig over zeggen, want ik ben er net bij. Maar dat botert net tussen elkaar. Maar ja, wat Schenkie zei, van je moet gewoon de beste opstellen. Nee, maar dat zijn twee verschillende dingen. Als je puur zoekt naar sportieve, dan kunnen we denk ik al wel redelijk objectief vaststellen dat Susanne inderdaad beter is dan bijvoorbeeld de Zoe Deltrap of een Tide van Oorschot, die eventueel van de 4e of 5e plek in een onmerking kwamen. En ik denk dat ze eerlijk zijn, beter is dan Michelle Velsenboer en Selma Poutsma. Dus dat ze sportief zoen erbij wijzen, maar ja. En als je alleen nog maar die lijn loeken, dan moet zij erbij zitten. Maar goed, Niels Kerstholt zit in de selectiecommissie, zit ik maar het feit dat zij al 2 jaar lang eigenlijk maar dezelfde selectie bezig binnen, dat er een team creëerd is. Ik wou die relay alles doen hebben. En dat er dan eigenlijk eentje bij komt waarvan je zegt, ja, dat zit net lekker. Dat verzorgt van een hele oren dynamiek en een hele oren sfeer in het team. Dan kun je zeggen, ja, boeien, wat maakt het dat uit? Ik denk dat Sto op die lijn zit, want ze is gewoon goed, dus maar erbij. Maar je kan niks zeggen van, ja, ze verpest zodanig de sfeer. Misschien had het zelfs wel invloed op een Xandra Velsenboer. Misschien gaat Xandra Velsenboer zelfs wel minder rieden, omdat Susanne Schulting erbij komt. Ja, dat klopt al. Ik ben natuurlijk wel al maar dat is oornames. dus, ik heb iemand het is geen gezellig meidenclubje. Hè? Het is topsport. En topsport is soms hut. Dat is net een gezellig clubje met een ander. Zo. Ja, soms heb je woorden in de kleedkamer. Ja, als je daar net in gaat, moet je mooi naar huis gaan en net wegkomen. Okay. Zo is dat. Susanne Schulting, pakt ze een medaille, Olympisch goud? Zit dat erin? Nou, dat denk ik net. Maar pakt ze een medaille? Nou, dan moet ze een hele goede dag hebben. Wat is dat, Roelof? Pakt Susanne Als ze Schulting een Olympische medaille? Als ze vol maar de relay erin gaat, dan wel. is het Ja, dan wel, een gouden medaille best wel grut. Ja. En op de 500 meter, ik weet niet hoe goed ze wezen nou nog. Ondanks het feit dat Ze ze... is Nederlands kampioen. Ja, dat zei het net Xandra zo die maar- daar net om uit toen. Nee, maar Xandra doet ik net mij. Internationaal gezien doet Xandra ik net mij. Op de 1500 net. Nee, dus ja. Ik denk als Xandra mij ding hier Susanne misschien nog steeds wel doen. Ja, dan zit ze meer te concurreren met de Canadezen en de Koreanen. Ja, en ik denk, maar dat is dus, ik werk een beetje met Sitsi. Ik krijg even die Chien short training meer dwaan moeten, denk ik. En dan hier ze waarschijnlijk echt nog wel kans maken op een medaille op de 1500 meter. Schenkie, we toch even een spultje. Waar is in die optiek de grutste Olympier? Maar stilt hij de keuze maatje? Ja, ik neem 2 namen en Thomas Seuze. In die optiek, waar is de grutste Olympier? Marianne Timmer of Yvonne van Gennep? Yvonne van Gennep.
Yvonne van Gennep. Ja. Yvonne van Gennep of Art Schenk? We gaan even het verliezen in, hè? Yvonne van Gennep of Art Schenk? Nou, ik denk die vonden van Genep. Yvonne van Gennep. Ja. Yvonne van Gennep of Sven Kramer? Het wordt actueler. Ja, dan denk ik Sven. Sven Kramer of Johan Olaf Kos? Man. Dit gaat wel heel veel terug. Zoveel verstand heb ik net van lange baan. Dan denk ik toch Sven. Ja, Sven Kramer. Oké. Sven Kramer of Erik Heiden? ja maar Erik Nog Heiden... het je 80 weer. Ja, Erik Heiden had op inspelen in 1 keer 4 medailles zong. En daarna van mij nooit weg. Dus Zo is het. dan En- denk ik nog steeds Sven. Ja, Sven Kramer Ja. had een jonge medailles waarvan 4 keer goud. Maar Erik Heiden 4 keer goud. Maar goed, dat is voor Sven. Sven Kramer of Victor Aan? Dat komt een beetje in die stritje. Ja, zeker. Ja, maar ja, Aan had een beetje vals spelen natuurlijk. Hè, voor tot 12 nu te komen. Dus dat denk ik toch Sven. Oké, Sven Kramer of Irene Wust? Wust. Wust of Marit Björgen? Dat zal wel een biatleet wezen, denk ik. Maar Een Noorse langlaufster. Ja, die ja, had dat de bedoel meeste ik. medaille Ja, alle ja. Dus- 5 medailles, 8 keer goud. Oh, oké, ja. Nou, waar wint het? Dan wint zij het wel van Wust, denk ik. Ja. Marit Björgen, jongens. Vergeet haar niet. Vergeet haar niet. En we zullen haar nooit Nooit vergeten. vergeten. Jongens, er zijn nog 2 routiers. Daar hebben we het nog net door gehoord. Nee. Jorrit Bergsma en Antoinette Rijpma de Jong. Wat kunnen we ervan verwachten? De 2 routiers. Eerst maar Bergsma. Had een onwiesplak gekregen voor de Maastart. Maar die had toch echt de 10 kilometer rijden? Ja, ik vrees dat Jorrit zonder medailles naar Hoestagjet. Want ik denk dat hij op de 10 te kwad komt. In het geweld van de jeugd, de Semerouni's, de Jilex, de Items natuurlijk, die in wereldrecord riet. Lubino, Giotto, zo kunnen we nog wel even teruggaan. Het wordt dus in 4e spelen. Zo wordt de kers op de taart wezen. Het zou prachtig wezen. En ik vind het al een fantastische prestatie dat hij het weer helle had. Want ik denk dat ik hem al afskeuren hierden. Maar hij flikte toch maar weer. Dus ja, niets dan lof. Alleen ik denk net dat hij mij in de vrouwtop van de 10 kilometer. Ja, en hij had ook toch al Olympisch goud. Ja, maar dat is geen argument natuurlijk. Massa staat hing het van de koers hoor. Maar ja, hier hij maar holwer vrienden, dan hier ik meer kansen voor Sjoerd. Maar nou riet hij maar Stijn van de Bunt. En ik denk dat dat een wat identiek type is. Dus ik denk echt dat op de massa staat hier al omdat er een Stolz of zo mij doet. Ja, geen alle medailles, jongens. Eigenlijk alle medailles bij de man. Geen alle in Stolz? Nou, net op lange afstand. Nee. Het is een Nee. vraagteken. Nee, want die riet er net. Nee, ook. Nee. Dus de 400, de 1000 en de 1500. Ja, is Stolz natuurlijk wel de topfavoriet. Ja. Hij deed de 4 weken net, toch? Nee. En dan geen De 400, 1000, carnavalsnummers 1500. nog. Massa Geen staat, circusnummers. de massa staat nog. En mogelijk, maar die kans acht ik net ook nog de ploegen even te volgen. Massa staat zo die misschien nog wel verrast. Zeker, Nou, zeker. daarom. Er zitten bij de boekmakers bij in zelfs. Ik denk dat hij daar wel gewoon gaat winnen, ja? Ja. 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 Nou ja, bij Bergsma moet hopen dat het geen sprint wordt. Dat hij toch geen fotrieden maakt. En dat ze zitten te pielen, maar die Stolz en de Swings. En dat niemand riet. Daar moet Jorrit van profiteren. Dat is denk ik zijn grootste kans op een medaille. Dus Dat ik het vooruitbeker klassement woon. Dus het is natuurlijk, Jorrit is absoluut geen pannenkoek op die massa staat. Maar nee. zo'n Olympische race is natuurlijk wel oors als een... Ja, een Olympische wedstrijd is altijd een andere wedstrijd. Ja. Dat ik vaak En hebben sprinten. ze nog een hele finale Ja. voor? Ja? Ja. Dus met de eerste nummer Helly, hè? Ja. Dat is ik nog krijg even... Ja. Dus krijg mij Stijn van de Bunt die met de eerste finale naar mijn Helly. Zo is Ja. het. En zijn er maar- De oorroutier, jongens. Ja, sorry, ik moet die even... Nee, ik geef het onderbreken. wel. Antoinette Rijpma de Jong. Had nog geen... wel 3 Olympische medailles, maar geen goud. Hoe schatten we haar kansen in? Ja, 1500 Jim Sainz kreeg al. Zij jet ook bij de favorieten. Maar zij zit ook in de ploeg achtervolging, denk ik. En Ja. die kan ze zeker ook gewoon winnen met de vrouwen, denk ik. Ja, Ja, is mijn weer Beunen topfavoriet. en mijn ja, denk ik Groenewoud. wel. Ja, maar Ja. Groenewoud en... Japan op 12, denk ik. Of Canada. Ja, maar Nederland wordt de topfavoriet. Die hebben wel de meeste wedstrijden woen. Ik door een seizoen. En ja, dat is wel fijn. Want je zit bij de man al je gauw hoe samenstellingen en waar met mij waar rieden. Maar de Nederlandse trein die riet eigenlijk al jaren mijlkoor. Beunen, Groenewoud en Rietma de Jong. Dus dat is echt een geoliede machine. En die pakken goud. Is de conclusie eigenlijk van alle Nederlandse molien wint er geen een gouden medaille. En als er gouden medailles komen, gaan die voor de Nederlandse vrouwen? Ja. Ja? Ja. En Eens gezien ja? Ja, De ex-Shinky? Ja. Er is een man die goud wint bij de... Behalve misschien een verrassingje, maar Jorrit Bergsma. Ja, of misschien nog uw eigen collega Willem. Want we gaan nog één keer naar mag dat, Milaan. Willem, vertel eens de vlogmaatjes, is de interview, mijn interviews horen met sporters en mijn familie. En dat alle jaar zonder accreditatie. Dan gist ik net naar de openingsceremonie, denk Lijkt me ik. gewoon uit. Ja, ik vind het inderdaad wel pijnlijk dat je de hele opzomming benemming is van waar ik net heen ga. Maar Nee. ik ben nou wel bij het Frieske reetriet het van de Olympische Spelen eigenlijk. En dat is die mooie ijshal hier. Een gigantisch stadion. Zat er heel lang mee bezig geweest. Komt die wel op die touw of net op die touw. Maar te slagen. Ik zie een paar bouwvakkers met een bouwhelm op. Maar ik denk dat het al heel wel goed komt. Maar het is een mooi ding, Arjen. Het is een mooi ding worden.
Maar welke afstand is als eerste volgen? De 3 kilometer. De 3 kilometer is vanzelfs de eerste, maar Marijke Groenewoud. Ja, en dat die is- zit dan waarschijnlijk net voor de microfoon krijgen. Ja, de verroest het er altijd weer in. Maar ik zal die bewijzen dat we haar toch echt ergens een keer voor de microfoon krijgen. En dan bestaat de eerste die het een selfie krijgt. Want dan wordt die snel laten dat wij het wel slagen. Want we gaan er gewoon voor, dat slagen het dus wel. Maar nee, die 3 kilometer is de allereerste natuurlijk. Maar ik vind het toch de allermooiste. We toch stiekem wel. Ik ben er eigenlijk 2. De 400 meter met Femke Kok. En die 1500 meter. Want dat is die Frieske Joen in Milaan is het eigenlijk. Die stempel had ik ook gekregen. Frieske Joen in Milaan. Dus daar ben ik een heel soort supporters en neem maar op. En die komen dan alle hier in die hele grote hal, jong. Ja, Maar- prachtig gehaald. Dus is ik net naar binnen. Denk Maar Arjen, ik. Maar, ja. wij Shinky hier aan tafel, die gaat haast niet naar Milaan. Misschien kunnen we Shinky vast regelen van Willem. Dan had hij in ieder geval ingrutten. Nou, Ja, dan ga ik in ieder geval importeren. Was toch als even naar Willem, als je in Milaan bent, even Willem op ziekje? Ja, dat komt helemaal goed. Ja. Nou, hè. Even een tip van Willem. Hij moet ik even een kaartje zetten reden van de shorttrack-wedstrijd. Want dat is dat wat ik weet me dat nog herinneren van Sochi. Die retreat-wedstrijd ben ik leuk, ben mooi om te zien, is fantastisch om bij te wijzen. Maar de sfeer in die retreat-hal is heel oors. Maar als dan naar die shorttrack-hal is, dan krijg je echt een beetje die voetbalsfeer. Die Italiaan ben geen pannenkoeken wat betreft de shorttrack. Dat is Fontana en Sigel misschien die nog kans maken. Dus die Italianen zullen daar ik wel volop aangaan. Dus ik denk dat de sfeer daar eventueel maar het Fratelli d'Italia, het mooiste volkslied van de wereld erbij. Ik denk dat dat een mooie onrader is voor Willem Mooi. Dat had ik in. Oké, nog even naar Willem. Want Willem, we willen natuurlijk wel een heel soort succes wensen natuurlijk daar in Milaan. Een heel soort Willem. Ja, dankjewel. Dat komt helemaal goed. We maken er wat moois van. Daar denk je vanuit, jongens. Ja, het record van Sochi zullen we net hellen, denk ik, qua medailles. Want toen hingen we 24 medailles, waarvan 8 keer goud. Toen hier nog net zo volle shorttrack medailles. 2 denk ik toen. Ja. Oh, Jorien ik nog, toch? Nee. Alleen nog do. Alleen nog ik. Ja, dat wie de Fjouwer die letterpas toen Jorien Dus natuurlijk. toen we 23 lange baanmedailles. Als je toen hingen we bij de lange baan, bij de man toen nogal hingen we wat maar- meer. Ja, en toen hingen de Svenkramer, Amerikanen Jurgen die hingen Bersma. toen Ja. zo'n geweldig snel pak. Ja. Dus die schaatsten bijna achteruit. Dat gaat snel weer. Ja. Toen kon jullie het aan helemaal los, hè? Ja, nou, wie Hedder en Brittany Bovin toch gewoon favoriet. Maar die kwam net meer vooruit. Nee. En toen, ja, daar win de Nederlandse vrouw die er maximaal van profiteert. Die stien hebben. er elke keer weer. Is dat misschien nog wat jet? Want vaak is er nog wel een trucje van de Nederlanders. We hebben natuurlijk die strips hebben gewoon. We hebben de condoomschaats hebben gewoon. Is er nou weer wat iets nice? Nee, van mij hebben ze nou niks. Nee? Nee. Shinky Doop is nogal handig, maar de hand kun je zo net nog even wat ontwerpen. Ja, ik zal nog even gauw wat bedenken, ja. Ja, ik zal die precies. kant Dat is toch 3 dagen? Dat is nog mijn nemen. Ik kan het nog in mij nemen. Nee, Ja. nee, van mij is er nou niks. Nee. Dat hebben ze nog net verteld vanzelf. Nee, goed. Nou ja, komende vreed dan is de openingsceremonie. We doen het trouwens net alleen nog mooi met het lange baanrieden en het shorttrack. We doen ook nog mooi met het bordercross, het kunstrieden, het bobsleeën, de big air, de slopestijl en net de vierde, de parallel reuzenslalom. Maar ik nog een ondogense vraag aan Shinky stellen. Nou, een ondogenstwijs, maar altijd natuurlijk. Ik ken altijd van die geruchten dat ze condooms uitdelen in het Olympisch dorp. Is dat ik zo? Nou, ze dealen ze net echt uit, maar dat staan gewoon bakken waar ze zou uitpakken krijgt. Ja, Ja, en gewoon. dan met 2 handen. Ja, altijd, hè? Ja. Beste rie is voor je, zeggen ze altijd. Goed zo, jongens. Ik vond het bijzonder. Hebben we er een beetje zin hoor, jongens? Ja, dat, echt. dat het aanstaande weer begint. Echt lekker, ja. Ja, Ja, toch? Dat is Ja, toch de zin ik hoor? vind dat mooi, ja. Ja, toch? Is dat voor jou in je Ja. oudstoon, in je wedstrijd die echt op verheugst? Ja, nou ja, sowieso. Ik vind alle shorttrack-wedstrijden mooi, hè. En Maar ja, in je, neem eens in je. er is niks zo onvoorspelbaar als het shorttrack. Dus ja, dat maakt het ook wel weer mooi. Ja, maar in je wedstrijd, Shinky. In je Ja. wedstrijd, Ja. waarvan ik echt... Ja, nou ja. Ik vind de relayfinale bij de man, dat vind ik toch altijd wel de mooiste wedstrijd die er is. Hè? Eens. Als Het er zou geen... mooi wezen voor Itzak. Ja. Ja, Als hij zeker, rieden ja, mij en ja, had ja. zijn pakken dat hij Ja. toch nog een medaille helpt op zijn laatste. Was toch ook woest wat je hem te jaren woeden. Ja, en weet je wat het is? Hè? Als het maar gewoon een normale finale wordt. Hè? Net waar in het begin 3 randen onderuit gaan of zo. Dan hebben we natuurlijk wel een paar keer handen op spelen. En dat is wel ontzettend jammer. Denk dat Ontroeren in Itzak, Sochi. denk dat Itzak als we de finale helemaal wel riet? Ja, of de hele finale. Ja, maakt het net vol uit, hè, welke die dit. Had hij maar een medaille Ja, maar krijgt. we hopen toch dat hij dan ik wel de finale riet. Dat Ja, wordt nee, natuurlijk. dan- Ja, ik denk als ik. Want Gitter is een trainer Friso, was- Eenmans of hij. Ja, zo niet denken, hè? Maar wist het nooit natuurlijk, hè? Maar, wist het eh, nooit. Want? Ja, dat weet ik net. Dan kan ik Melle aan de kant zetten. Nou ja, dat wist ik net. Hey, Wij gaan eruit, jongens. Want Freek, dan begint het spektakel met de openingsceremonie. De Olympische Winterspelen vanuit Milaan. Omroep Friesland is er dus bij. Mijn onderhoren, uw man in Milaan, Willem Vermeldvoort. Shanky, super dat is de virus. Hartstikke mooi dat is de virus. Om mij dat altijd Shanky. Ja. Shanky, ja, Ja, zeg je gewoon vaak Shinky. Shanky? Ja, dus hij is altijd Shinky. Altijd Shanky. Nou ja. Gaat van de voorhand in hem zijn. Oh ja? Ja. Ja, sorry Shanky. Bedankt dat is de virus en graag ons de volgende keer. Dag.